Ik begin vandaag aan een nieuwe periode van 5 jaar, nu, met klimaat als mijn belangrijkste onderwerp. Ik ga me inzetten voor een beter klimaat, zodat Europa in 2050 klimaatneutraal is. Krijg je het nu ook drukker? Ik had het al best druk. Wat ik meer ga doen dan in de afgelopen 5 jaar, is overal naartoe gaan. Ik wil op scholen zijn, ik wil op universiteiten zijn, ik wil bij bedrijven zijn, ik wil bij boeren zijn. In de hele Europese Unie, om ze mee te nemen in dit verhaal. Ben je fan van Greta Thunberg? Ik vind het geweldig wat ze doet. Moet eens kijken wat zij voor elkaar heeft gekregen. In zo'n korte tijd. Ja, iemand stelde ook de vraag, ben je zelf een beetje groen? Nou, nog lang niet groen genoeg. De dingen al bij ons gezin die iedereen doet, afval scheiden en een beetje opletten wanneer je met de auto gaat of helemaal met de fiets gaat. En bij ons in het gezin gebeurt precies hetzelfde als bij heel veel gezinnen. Het zijn de kinderen die regelmatig zeggen, papa, mama, dit kan ook echt anders. Dus we leren, net als iedereen. Gaat duurzaamheid ook over eerlijk delen? Heel veel mensen vraag zich af, ja, ik kan geen Tesla kopen, maar je wilt van mij wel dat ik elektrisch ga rijden. Hoe moet ik dat betalen? Of mensen zeggen, ja, eigenlijk moet ik mijn huis isoleren, maar daar heb ik het geld niet voor. En de rijke mensen kunnen dat wel. Dus we zullen altijd dit op een dusdanige manier moeten organiseren, dat ook mensen met een smalle portemonnee dit mee kunnen maken en ook voor zichzelf daar een toekomst in zien. Het zal sociaal gaan of het zal niet gaan. Die hele transitie. Frans, we hebben al eerder een beetje over muziek gehad, we hebben Roma gezongen. Maar welke song past nu het beste bij wat je de komende tijd met de European Green Deal gaat doen? Goh, goede vraag zeg. Working on a Dream van Bruce Springsteen. Ja? Waarom? Dream, dat is wat we doen. We werken eraan om een droom te verwezenlijken. Namelijk een schoon milieu, geen uitlaatgassen meer. Dat we het water schoonmaken, dat er geen mensen meer doodgaan door vieze lucht. Yes, that's working on a dream. Wie heeft er in Europa de mooiste baard? Sinterklaas. Helder?